Van de gezelligste truckshows van Friesland. Het is een beetje als geintje begonnen met de corona. Ik wilde een truckshowtje hier hebben. En toen zei ze in Hendrik, zei, jongen, wie moet een keer een truckshow organiseren? Nou, zei, dat doen we dat. Als geintje een meldingsvergunning hier we 30 auto's en 60 personen. Nou, zei, dat keer heel mooi. En wat gebeurt er? 150 man hier in de feesttent en ik denk wel 40 auto's. Toen zei we, dit keer maar, wie moet horen hier maar weg. En zo hebben we nu met 5 dieren rondgegaan. Leuk en gezellig met z'n allen even elkaars auto's beschermen. En van al deze trucks die je ziet, het binnen er wel meer dan 200 volgens mij. Welke is nou het mooist? Ja, Mint. Mint, daar kunnen we net over twijfelen natuurlijk. Mint is de mooiste. Mijn eigen, hè? Ja, weet ik het. Ja, we hebben heel volle hier. Dat kan geen keuze meidje eigenlijk. Je eigen en je zelf omkleed. Dus ja, hier lampjes en toeters en bellen erop. Dan wordt het mooiste, hè?